Wat steen je voor een nieuwe CEO? Mooi. Voor u alle jaar. Mooi. Nou, ik hoop dat we een succes ermee gaan. Ja, ik hoop het zeker. Het gaat om de CAO in de rubber- en kunststofindustrie. Vakbonden willen 1,74% leensverhoging. De werkjouwers bieden 1%. Maar eens is dat net eens het probleem. We hebben ook nog een CEO voor de pensioenvoorziening. En die is vastgelopen, of althans vastgelopen, daar zijn ze het niet mee eens. Ze willen een ander systeem. En ze zeggen we gaan deze CEO niet eerder afsluiten voordat het andere in orde is. En dat zijn 2 losse CEO'en met ongeveer dezelfde spelers. Dus het is gewoon een heel verkeerd spel. Ik hoop dat er wat uitkomt. Het zit een beetje vast. Ja, het zit al heel lang vast. Het wordt hier dat er wat gebeurt. Boven dat speelt er bij Dunlop in Drachten nog wat oors mee. De directie wil de geneemde routaslag, die het meewerkers op de mengafdeling krijgen, schrossen. Omdat er 's morgens die er vrij komt al rond de jaren flink weer ombracht is. En dat lijkt gevoelig. 10% van het salaris wat men van plan is om voor te hellen bij de mensen. En dat zet wat kweert bloed. Want 10% is een soort. Dat is een hele protte. En dat is net alleen nog 1 jaar, maar dat gaat ook naar pensioentaal. Dus dat is een protte zin. Na je week organiseren de vakbonden nog een landelijke manifestatie voor het personeel in de sector.